Heerlijk altijd, dat Miaans bakje koffie. Goeiedag. Dit is Frieske Rieder hier, maar je hoort even wel wat nice. Nou ja, wat nice. Wat nice. Natuurlijk niks nice. Maar in ieder geval, ik zal hem even naar buiten zien letten. Zie je hem dat? Dat is prachtig waar. Dit waren voorspellers de hele week, hè. Dus ja, het wordt tijd voor om het wintervacht in mijn pak bij te halen. Dus nou ja, dat ging nog natuurlijk even aan. Op zich is dat net heel interessant, want het is gewoon een kwestie van binnenvoering uit het pak ritsen. Maar ik wil wel even de kans nemen om even te vertellen over mijn plannen, zeg maar. En ik krijg namelijk regelmatig weer waarom uit mijn omgeving dat de filmpjes waarin ik praat, dat mijn de leukste filmpjes. Nou, dat is op zich net een probleem. Dan probeer ik in het vervolg wat meer filmpjes op te nemen waarin ik praat. Ik kan net garanderen of de kwaliteit zo goed is als nou, zeg maar, want ik gebruik eigenlijk die microfoon waar ik nou in praat. Dit denk je. Die gebruik ik eigenlijk alleen maar om het motorlood op te nemen. En dus ik denk, ik ben net om een nacht. Morgen ben net goed keer. Dus ja, ik kan net garanderen of de geluidskwaliteit zo goed is. Maar in ieder geval, ik kreeg wel waarom dat wel leuke filmpjes binnen. Dus ik heb besloten om mijn best maar te doen om, nou ja, om wat meer te praten. En nou heb ik betocht dat ik ergens in de week filmpjes ga opnemen. En dan net per se met het eeg op het rieden van een mooie route zat het eerst weer. Nee, dan zit ik er rond te denken om gewoon, nou ja, gewoon wat op te nemen. En daar een praatje over te houden. En dan dat, nou ja, te uploaden. En dan kan dan weer eens zo'n klusje als deze, wat ik nou doe, met het uitritsen voor de binnenvoering. Ik heb eerst meer gewoon werkverkeer wezen, ik ken eigenlijk overal wezen. Dat ken ik overal ook in. In de hoofdzaak wil ik door motorgerelateerde dingen hebben. Kan een leuk idee. Nou, en dan heb ik het in de hal om dat zo te doen en te uploaden. En dan onder de noemer. Ja, ik zit nog net te denken over de namen. Maar wat ik in de hal heb is op zijn Engels even Thursday Thoughts of zoiets. Afkorting TT. Ja, heel slecht, ik weet het, maar vond het wel grappig. In ieder geval, dat had ik in de hal. Dus zal ik het vertalen, maar dat wil ik gerne uploaden. Zo wil ik het doen. Trouwens eens opnemen. En nee, net trouwens eens opnemen. Willekeurige dijen in de week opnemen, maar wel op trouwens die uploaden. En dan doe ik mijn zegje. En dan is dat wie dat het werk. En ik eerst in de halle om alleen nog, nou ja, puur met motorrijden bezig te houden. Nou, ja, ik begreep wel dat het wel heel in je toon nog werd zat, dus ja, ik heb best wel inspiratie nou. Ik heb mijn debuut inmiddels maken op motormeuk. Daar heb ik best wel wat views bij halen en ik krijg niet eens inspiratie om van alles debuut te doen. Had misschien ook wel met mooi water mee te zien, dat weet ik net. Maar in ieder geval, ik ben ermee aan de gang. Dus ik zal je hem, of je hem sjoggen het eerste komende tijd, die wel weer wat ik bedacht heb. Mijn voering is eruit. Dus ik hoef me net met de eer te zwetten op de motor. Zo verwacht je deze week 22 graden. Ho, dat is mooi. 22 graden en dit waar, wat je hem krijgt zin in. Nou, dat ben ik nog. Maar in ieder geval, dat weer mijn praatje voor jou. Ik hoop dat je het je wat mooi lijkt. En ik zal je hem nog een keer wel weer. Ontzien.